Den schoolbuschauffeur sa erei skorop ching op een bigi verantwoord toe. Teden tek yup ching na oso dat de aba verantwoord toe voor saka yup ching veilig na vis den skoro. Tide umbetak nangawang mevrouw sa erei skorop ching en volgens een afasi van een bepaalde skoro behandel dem ching sa asaka na vis skoro no be mooi. Een gientori fu NC ook toe een probeer voor tak na dictoro voor ascoro disi, maar in een stadium disi de no bede bereid voor giwa reactie. We zijn een schoolauto-team. Als een schoolauto uitvalt, dan wordt hulp geroepen van anderen. En dat is precies wat gisteren gebeurd is met een collega van me. En die jongen die zij naar papegaaitjes brengt, ze kon hem niet vroeg afzetten. Ze zou laat zijn met de tijd. Ik ging richting die kant en ik vroeg daar, geef me die jongen, laat me die jongen voor je afzetten. En ik kwam daar, het was al 7:50 en ik kwam daar precies om 8 uur aan. Ik zet geen kinderen vroeg 's morgens daar. Ik neem alleen na school, dus de regels van 's morgens ken ik niet. En ik ben nogmaals een week begonnen met dat kindje van papegaaitjes, dus die regels ken ik niet. En ik kwam 8 uur daar aan. Ik zie die dame die poort nog sluiten. En ze ziet dat een andere ouder en ik nog naar die poort toe lopen. En ze sluit die poort gewoon voor onze neus. En dat kind wordt niet toegelaten op het erf. En we roepen en zeggen van hallo tante, hallo. En ze doet gewoon alsof ze ons niet ziet. Die andere ouder is daar komen staan. Zij is wel een beetje laat gekomen, zeg 2 minuten over 8. En ze zei, ik heb een app voor die mensen gestuurd dat ik een beetje laat kom. Het gaat me niet lukken om vroeg dat kind af te zetten. En niemand heeft gereageerd op haar app. Ze wordt ook niet ontvangen. En dan dacht ik bij mezelf van, wat is dit nou? Ik maak dit voor het eerst mee. En we roepen nog, het over 8, 7:15. We roepen en die andere dame zegt wel, ik ga weg hoor. Ga niet met mijn kind hier staan. En die andere dame zei, nee, 8:30 moeten die kinderen gaan zwemmen. Dus we gaan wachten, 8:30, dan gaat die poort open. Om 8:30 gaat die poort open en wij laten die kinderen naar binnen stromen. En die mensen vinden van, eigenlijk kunnen ze die kinderen niet ontvangen, want ze zijn laat. Ik zeg, dame, we staan vanaf 8 uur hier. Die dame was nog bezig die poort te sluiten. Ik zeg, waarom kon je niet even door de vingers kijken? Dat die kinderen op het erf gaan. Bij mij gaat het erom, het zijn 3-jarigen. Ik heb slechts iemand geholpen. Ik weet niet waar die jongen woont. Moet ik hem terug naar huis brengen? Waar woont hij? Zijn ouders zijn niet thuis. Voor wie ga ik hem achterlaten? Los daarvan hebben we een gesprek gevoerd met die tantes onderling. En die tantes hebben rustig gesproken met ons. Die tantes hebben rustig gesproken en we zeiden, nee, maar ik zeg maar nee, kijk, zulke regels moet je weten, want niet eens iemand die naar die poort komt en vraagt, waarom is dat kind laat? Er kan iets gebeuren. We rijden schoolauto, er kan altijd een voorval zich voordoen dat je dat kind niet op tijd kan afzetten. Dan is het onze taak om naar de directrice te gaan of de leerkracht of wie dan ook. En ons verhaaltje doen waarom we laat zijn en dan laat je dat kind toe. Maar dat je dat kind achter de poort laat, een 3-jarige, dan ben je geen opvoedkundige. Ja toch, wat voor pedagogie heb je gehad? Want het is een 3-jarig kind. Kom die ouder te woord staan. Maar nee, ze zijn arrogant en niemand die komt naar die poort en zegt van, ouders, jullie weten, we zijn laat. Ze komt gewoon duidelijk zeggen, die tante heeft ons gezegd, als we die poort openmaken, dan staat er wat voor ons daarop. Dan is het een bedreiging. En ik dacht bij mezelf van, nee, dit kan gewoon niet. Ik maak papegaaitjes voor het eerst mee. En ik zeg een collega van me en ze zegt, ik neem geen kinderen van papegaaitjes. Die moeder was erg, maar die dochter is erger geworden. En ik dacht bij mezelf van, no man, dit gaat zo niet kunnen. Want als je iets wil oplossen, moet je het professioneel doen. Vanmorgen nog, ze gaan die ouder bellen van dat meisje die ik breng. Die ik ga halen na school. En ik zeg, waarom moet je haar bellen? Haar kind is al op school, want die moeder zet er zelf af. Ze heeft niets te maken. Ze heeft eigenlijk niets te maken met dat wat zich heeft voorgedaan op papegaaitjes. En ze gaan die ouders doodleuk bellen. Jullie moeten andere schoolauto juffies zoeken.
Je gaat aan mijn brood. En daarom heb ik gezegd, ik wil een interview afstaan. Want dit gaat niet. Je komt niet aan mijn brood. Je komt niet aan mijn brood. Ik kom niet aan jouw brood. Doe dat ook niet met mij. Doe het professioneel. Je luistert naar jouw personeel. Maar luister ook naar de andere groep. Maar ze heeft geen weer en wederhoor. Ik heb nog appjes ontvangen van mijn andere collega. Hoe was het duidelijk? Zegt ze wil er niet te woord staan. Volgens wat dat zich daar heeft voorgedaan. En ik zeg je eerlijk, we zijn niet eens tekeer gegaan. Want als we tekeer waren gegaan, was het op Facebook. Maar we hebben het rustig opgelost. Maar ik vind die leerkrachten daar, of die personeelsleden, allemaal Judassen bij elkaar. Want we hebben rustig gesproken. En ze zeggen oké, bla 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 bla. En ze zouden het kenbaar maken. En plotseling een gebel met ouders en dit en dat. Ik vind het wel belachelijk. Ze zijn volwassen mensen, maar ze lossen hun zaken niet professioneel op. Hoe hebben de ouders gereageerd nadat ze zijn gebeld? Nou, mijn ouder van, mijn dochter, van het meisje die ik vervoer, heeft ze duidelijk gezegd, ze gaat geen andere schoolauto kunnen zoeken. Omdat niet alle schoolauto's rijden van de buurt waar dat kind woont naar papegaaitjes. En met veel moeite heeft ze mij ook gevonden, want daar is niet mijn traject. Maar omdat ik dacht, ik wil helpen. Kijk, mijn schoolauto heeft ook regels. Ook strenge regels. Soms zeg ik van, als ik tuter, en dat kind komt niet, rij ik weg. Maar ik doe het niet. Omdat je aan de rechten van dat kind komt. Je ontdoet dat kind van haar of zijn onderwijs. Kan je dat kind niet achter de poort laten. Dus je het zei, dan gaan we niet meer praten over jouw regels. Want aan de 8 uur regels kom ik niet. Toch? Maar we gaan niet meer praten over jouw regels. We gaan nou kijken in het belang van het kind. Dan moet je dat kind ontvangen. Je kan dat kind niet wegsturen. Die mensen betalen keihard. Is particulier, is geen landie-ding. Keihard betalen die mensen. En als ik zeg, ik moet terug met mijn kind naar huis, mag ik dan mijn geld terug van deze dag. Ook al is het een 20 SND. Geef me het. Want ik betaal elke dag voor mijn kind, toch in een maand ontvang je het. Je mag je regels zetten. Maar let erop hoe je regels plaatst. Regels aan regels komen we niet toe. Iedereen overal heeft regels. Zodra je een bedrijf runt, zijn er regels aan verbonden. Daarom heb je vingers om dit te doen. De straat. De straat.